Krekt vertolven komt er een man met een helm op het casino binnen. Hij bedriegt de balie met werkster met een vuurwapen en eerst het jild. Zijn buurt is vooral lietsjild. Je maakt uit uit op een scooter. De politie staat voortdurend een burgernetactie. Uiteindelijk is het een buurtpolitie die denkt de scooter op Hamkestritte te sjen. De politie gaat voortdurend de actie oer. We dachten, wat is er aan de hand? Nou ja, en Gerard die ging even naar buiten om te kijken wat er aan de hand was. En hebben het gearresteerd, meegenomen. Maar hij kent het net niet in, hè? Nee, hij lag naast me. Ze zijn net wakker geworden. Dus om een kwartier vertolven toen de oerval wie hij gewoon bij die. Ja, lag te slapen. Hoe kan het dan dat ze toch hier uitkomen, Tinkst? Het is wel eens eerder gebeurd. Dus Dat is misschien de reden dat ze misschien toch wel hier komen? dat denk ik wel. Ja, ze zien hem echt als een boef. Maar ja, elke keer is er niks aan de hand, dus... Iedereen van de midden is de man weer vrijlitten. Er is te min bewijs. We hebben te weinig informatie. Het is verdachte. Mijn collega's hebben in de wedding zocht. We hebben oreninformatie, hebben proberen nog in te halen. Maar ja, het blijkt gewoon dat hij het net is. Nou, het is heel mooi voor hun en van deze man. Het is jammer voor die onderziek, want ja, het is een heel protectief dit geval en zelfs. Dus we moeten het trier erop pakken. Het is al de tweede keer in kwarte tijd dat de politie de verkeerde heeft. In maart binnen 5 mensen aangehouden omdat ze blutsen wijze zoon bij een oerval op juwelier Kramer in Ljouwert. Ze zijn kwart erop vrijlitten omdat ze er niet met de krijgen hierin. Hoe kan dat? Ja, omdat wij dus mensen binnen op dat moment maar we dwam maar de informatie die we op dat moment hebben. Daar geven we maar het onderzoek en dan kunnen we eens een keer miszitten. Dat had ik heel vaak goed, via dat net. Maar in dit geval jammer genoeg dat we het in 2 gevallen missen. En ja, natuurlijk komen we daarop waarom. Natuurlijk geven we maar deze mensen niet beteer.